Hey, het is ik. Ik sta vandaag, zoals je ziet, weer al op een andere plaats. Ik heb hier vroeger ook al gestaan, of ja, gezeten. Waarom sta ik hier? Mijn kamer is dus nog altijd niet opgeruimd. En ik heb mezelf beloofd dat ik geen video's maak totdat mijn kamer opgeruimd is. Maar ik kan jullie toch niet laten wachten. Dus ik neem toch video's op, maar dan gewoon op andere plaatsen. Oké, dus vandaag sta ik weer op een andere plaats. En overlaatst zat er iets in mijn brievenbus. Dus daar gaan we het dus vandaag over hebben. Goed? Yeah! Ik ga vandaag namelijk iets super leuks doen. Ik denk dat ik 2 mensen van jullie heel blij ga kunnen maken. Dus overlaatst zat dit in mijn brievenbus. Je ziet daar al direct de website staan. Pauzeer de video, gaat daar nu naartoe en bestel alles op de website. Nee, psych. Eerst luister naar mij. Dus dat was opgestuurd naar mij. En dat komt helemaal uit Berlijn. Ik ging dus een unboxing doen hiervan op mijn channel. Dat ik dacht van wauw, ik heb dan eindelijk iets geunboxed. Maar ik heb zo'n nieuwsgierige mama die dat al heeft moeten open doen. Ze heeft mij niet verklapt wat erin zit, maar ze heeft mij wel gezegd van als je het open doet, doe het op een tafel en giet het uit. Ik weet van niet beter dat er dus een gsm hoesje in zit. Maar blijkbaar zit er nog meer in dan alleen hetgene dat ik verwacht had. Ben mijn draad kwijt, hè. Psych. Dit is een gsm hoesje van Caseable. Caseable had mij aangesproken en zei dat ik namelijk winactie mocht doen met gsm hoesjes. En ik mocht uiteraard ook zelf eentje hebben. En zoals dat jullie waarschijnlijk wel of niet weten, zeg ik niet altijd op alles zomaar ja als mensen iets aanbieden voor te promoten of zo. Omdat ik nogal graag mezelf in iets kan vinden. Dus als het niet bij mij past, ga ik dat dus niet doen. Maar ik ging dus naar die website en ik zag die hoesjes en ik had iets van wow, die wil ik, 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 die wil ik en die wil ik zeker. Die werken dus ook allemaal samen met designers. Dus al die hoesjes hebben dus een apart design. Het is dus per designer een aantal hoesjes. En ze hebben er kapot veel. Ik koos ze gewoon allemaal, dus ik kon me daar helemaal in vinden. Dus ik heb gezegd, ja, ik wil. Oké, nee, psych. Dat is dan gebeurd en hier is het dan, mijn hoesje. Ik heb een superleuk hoesje besteld. Qua verzendingstijd is dat fantastisch. Het was normaal tussen de 2 à 5 werkdagen. Een week nadien had ik het pakketje in mijn hand, maar eigenlijk was het veel eerder toegekomen, want het was weer een aangetekende brief. Maar mijn mama dacht, het is weer van uw 1000 AliExpress bestellingen. Dus dat kan wachten, maar moesten we er eerder achter geweest zijn, had ik het dus al eerder. Ik ga jullie niet langer laten wachten. Ik ga het gewoon open doen. Ik weet niet als ik nog iets speciaals moet zeggen hierover, maar ik ga het gewoon open doen. Oké, ik kan die camera even draaien. Ik weet zelf dus nog niet wat dat er precies allemaal in zit. Oké, ik ga het open doen. Dus ja, het is al open gescheurd. Thanks, mam. Je hebt dat heel mooi gedaan. Heel mooi, mama. Oké. Kijk wat dat er daarin zat. Fucking spinnetjes. Ik heb mij doodverschoten. Ik dacht dat ze echt waren. Wat? Dus wat zit er allemaal in? Spinnetjes. Leuke prank. Halloween prank. Een boekje. Waar je dus een paar designs kunt zien. Ik ga dat even tonen naar jullie. Kijk, dat is al zo'n voorbeeld. Ziet dat? Dat is echt wel nice. Ze hebben niet alleen iPhone hoesjes. Ze hebben natuurlijk ook voor andere smartphone hoesjes. Voor iPads, voor laptops, voor gewone andere tablets. En voor e-readers en andere. Ze hebben het gewoon voor alles. Ja, oké. En dus ook laptoptassen zoals dat je ziet. Oké, dan zit dat er ook bij. Hashtag rock the case. Moesten jullie... ik moet dat lager houden. Dan zit dat er ook bij. Hashtag rock the case. Moesten jullie een hoesje of zo bestellen en je zet daar een foto mee op Instagram. Zeker die hashtag gebruiken. Ik ga dat ook doen. Wat zit er dan nog in? Snoepjes! Thanks. Dat is fantastisch. Oh, ik ga die straks opeten onderweg naar mijn werk. Dank u voor de snoepjes. En natuurlijk het gsm hoesje zelf. Ik heb gekozen voor de Free Hugs met de cactus. En die ziet er dus zo uit van, ik vond die fantastisch. Oei, ik moet dat lager houden. Fuck! Ja, ik geef wel graag free hugs, maar sommige mensen verdienen echt gewoon een knuffel van een cactus. En dus zoals dat je ziet, het is super zacht. En daar staat er ook op, handcrafted from recycled water bottles. Dus het is gerecycleerd. Dat is nog beter. Fantastisch. Ik vind het super leuk. Het is stevig. Hoort ook wel. Echt stevig. En ik ga het gewoon direct aandoen. Zo, je vais enlever le kat. Ja, voilà. Hup. Bye, rip and dip. Sorry. Kijk hoe makkelijk dat erin gaat. Wow. Bij andere hoesjes moet je dat echt een uur zitten sukkelen.
staat er perfect in, past perfect. Het is echt een leuke kleur. Mooi lila, past bij mijn trui dat ik aan had in de Amsterdam vlog. Ik weet niet als die al online staat of niet. En het is echt heel leuk. Ze hebben echt super leuke hoesjes. Ik zat te twijfelen tussen deze of deze. Die vond ik ook leuk. Die vond ik ook super leuk. Die past gewoon super goed bij mij. Die wou ik eigenlijk ook wel. Ik ging bijna die bestellen, maar dacht die cactus is toch nog net ietsje leuker. Ik heb dus mijn nieuw hoesje en ik ben kapot blij. En nu ga ik de camera weer naar mij zetten. Anders gaat er niemand nog kijken naar de video. Ha, psych! JK, you guys. Oké. Deze heb ik trouwens in Amsterdam gekocht. Mensen die mij altijd vragen van waar komen al uw Champion en Nike en Adidas truien. Mensen, ik koop bijna alles in tweedehandswinkels. De Episode, de Think Twice en alle vintage shops die je maar kan vinden. Verkracht die winkels gewoon en je gaat echt de beste truien ooit vinden. En bijna al mijn video's heb ik zo'n trui aan en heel veel moet maar een keer kijken. Ik heb er nog zoveel meer, maar ik maak ook nog binnenkort zoveel meer video's en Instagram foto's en maakt niet uit. Oké. Dat allemaal gezegd zijnde, mag ik jullie iets super cools vertellen, namelijk de winactie. Je kunt de hoesjes bestellen, de website staat hier normaal op het scherm en anders staat hier zeker onder als je er liever wil op klikken of zo als je te lui zit voor het over te typen. Ze hebben ook een Facebookpagina, like die Facebookpagina zeker. Ze hebben ook Instagram, volg die Instagram want ze posten daar leuke foto's met de hoesjes en zo. Dus je kunt de hoesjes bestellen, maar zeg je van... ik heb geen zin om geld uit te geven en ik wil liever eentje gratis. Dan kan je ook een hoesje winnen. Hoe kun je een hoesje winnen? Je kunt dat hier winnen op mijn YouTube en je kunt dat winnen op mijn Instagram. Dus ik doe 2 winacties. Die gaan alle 2 ongeveer een weekje duren. Ik ga de einddatum hier nu opzetten, want ik weet niet wanneer ik die video precies ga posten. Deze datum dus. Tot dan kun je meedoen met de winactie. Ja, wat dat hier YouTube betreft ga ik in de volgende video de winnaar of de winnares aankondigen. En wat dat Instagram betreft gaat dat ook zo 4 à 5 dagen later zijn. Ik ga er geen deadline op plakken, want ik haat deadlines. Dan heb je zo'n druk op je. En je weet van YouTube wil ik mijn beroep niet maken. Ik wil geen druk op mij. Ik ga niet beginnen zeggen wat fuck. Oké. Maar... wat dat de winactie betreft. Ik heb het hier uitgeschreven. Ja, oké. Ik heb dus echt een weet dat. Dus ik ga dat niet uit mijn hoofd leren. Ik ga dat gewoon aflezen. Oké, dus hier op YouTube. Wat moet je doen voor te winnen? Ten eerste, de video liken. Ja, ik controleer dat. Je moet de video liken. Als je de video niet liked, kun je niet winnen. Nee. Plaats ook een reactie onder deze video. Wat moet je zetten in die reactie? Niet gewoon, hey, het is ik of zo. Nee. In die reactie plaats je welke gsm dat je hebt. Dus bij mij zou dat zijn iPhone 6s. Dus welke gsm dat je hebt, welke maat, welk model, dat ze weten welke vorm dat ze moeten bestaan. En welk hoesje dat je graag wilt. Dat is heel makkelijk, mensen. Ga gewoon naar de website en elk hoesje even naam. En die naam staat gewoon onder dat hoesje. Je kunt niet missen. Dit hoesje noemt bijvoorbeeld Cactus Free Hugs. Dus ja. Wat moet je nog doen? Ik ga dus geen winnaar kiezen. Het is geen vriendjespolitiek. Maak u geen zorgen. We gaan ook niet kijken wie dat we het knapst vinden. Of wie dat er de meeste likes of populairst is. Nee, het is niet zo'n kutsysteem van de kutmaatschappij. Het is gewoon een loterijsysteem. Iedereen maakt evenveel kans. Als je de video deelt is het natuurlijk nog veel beter. Tag mij ook. Als je hem ergens deelt op sociale media en je tagt mij, dan maak je nog meer kans voor te winnen. Want we gaan natuurlijk eerst kijken naar de mensen die het meeste video delen en het meest inzet toon gewoon ervoor. Heb je nog een creatief idee, mag je dat altijd doen. Weet ik veel wat. Oké, wat dat Instagram betreft, dan moet ik eigenlijk niet in deze video vertellen. Maar je zegt van ik wil aan alle tweede winacties meenemen. En dus dubbel kans maken voor te winnen. Dan kun je natuurlijk nu direct naar mijn Instagram gaan. Want de foto gaat er normaal al op staan. Hoop ik. En anders hou mijn Instagram gewoon in de gaten. Volg mij gewoon. Weet je wel? Wat moet je doen om daar te kunnen winnen? Ik heb daar dus een foto geplaatst. Je moet die foto ten eerste liken natuurlijk. Caseable volgen. Het staat er allemaal op uitgelegd. De links staan daar ook. Dus Caseable moet je volgen. Je moet mij volgen. 5 vrienden of vriendinnetjes taggen. In je reacties schrijf je natuurlijk ook welk modeltelefoon dat je hebt. Welk hoesje dat je wilt. Juist hetzelfde like hier. Dus je tagt ook je 5 vriendjes en vriendinnetjes in de reactie. Plus het model van je telefoon. En welk hoesje dat je, wilt. En dus moet je mij volgen. En Caseable volgen. Uw vrienden en uw vriendin dat je getagd hebt mogen zeker ook meedoen. Dan maken jullie nog veel meer kans om te winnen.
De website gaat daar ook op staan, dus je kunt zeker ook een kijkje nemen op de website. Ook op Instagram is er zo nog een kleine manier voor iets meer kans te maken om te winnen. En dat is namelijk de foto reposten. Dus de foto dat ik post, als je die repost en gebruikt de hashtag Caseable, hashtag RockTheCase, getagd mij, getagd Caseable. En schrijf er misschien een motivatie bij waarom dat je wil winnen. Weet ik veel wat. Je kunt ook vrienden taggen. Reposten is altijd een manier voor meer kans te maken voor te winnen. Want dat zijn natuurlijk de mensen dat we eerder gaan bekijken. Ik ga niet liegen. Ik denk dat ik alles een beetje gezegd heb. Ik vind alleszins een fantastisch merk. Ik vind echt leuke designs. Je moet echt nu naar de website gaan en kijken. Het is echt super leuk. Er zitten echt grappige tussen. Gewoon decoratieve. Echt met mooie tekeningen. Basic hoesjes. Ze hebben gewoon weg alles. Je kunt gewoon... Bestel ze gewoon allemaal. Dat is fantastisch. Oké. Ik ga mijn snoepjes opeten. Dan ga ik naar mijn werk gaan stoeven met mijn nieuw hoesje. En dan wil ik jullie zeker bedanken voor het kijken. Nee, ik ga ze houden voor op mijn werk. Besef, die hoesjes komen helemaal van Berlijn. Dat vind ik het leukste van al. Ik ben nog nooit naar Berlijn geweest. Dus, wat moet je allemaal doen? Als je nog niet subscribed hebt, subscribe zeker ook op mij. Anders kun je ook niet winnen. Nee, je moet echt subscriben op mij voor te winnen. Like de video zeker ook als je wil winnen. Nog een keer herhalen. Dus in de reactie welke gsm dat je hebt. Dus welk model. Gaat daar heel gedetailleerd in. Welk hoesje dat je wil. Op Instagram staat de uitleg er gewoon op. Moet maar opnieuw bekijken. Want als ik het nu opnieuw vertel, ga ik sowieso iets vergeten zeggen. Ja. Dus deel de video zoveel mogelijk op sociale media, dat iedereen kan meedoen en zo. Want misschien kun je dat zo, weet je wel, aan een vriendin vertellen. Als ze zegt van, oh ik wil geen hoesje, maar ik ga meedoen dat ik het win, maar hij heet hem of zo. Ik weet niet. Probeer alles. Check zeker de website. Volg ons op Instagram. Met ons bedoel ik, volg mij op Instagram. En volg zeker ook Caseable op Instagram. Je kan mij ook volgen op Twitter. Daar ga ik ook wel updates plaatsen of zo. Daar plaats ik gewoon al de bullshit. Dat is zo mijn dagboek. Like zeker op mijn Facebookpagina. Ja, voor hier op YouTube te winnen moet je zeker ook de Facebookpagina van Caseable liken. Ik weet niet of ik al vertel dat of niet. Anyway, ik vertel het nu. Dat moet je zeker ook doen. Ja, we gaan dat controleren. Geef zeker een blauw duimpje. Voel mij zeker ook toe op Snapchat. Ja, en dat ook zeggen. Ja, merci voor het kijken. En totdat ik er weer zie. Hopelijk mijn even cool hoesje als ik. Allee. En jullie krijgen van mij allemaal een free hug. Doei! Never ever meet another cracker so frosty.